Wij zijn Stefania en Evie van Kikker TV. En wij zijn in Zuid-Zanden bij de straatbibliotheek. En wij hebben iemand gezien die bij de straatbibliotheek staat. En we zijn er eigenlijk wel benieuwd wat hij aan het doen is. En hoe de straatbibliotheek daar eigenlijk gekomen is. Hallo, mogen we vragen wat u aan het doen bent? Ja, ik ben mijn wekelijkse schoonmaakbeurt voor de biep aan het doen. Kunt u ons uitleggen wat dat precies is, een straatbibliotheek? Straatbibliotheek, het is een bibliotheek waar mensen boeken kunnen wegnemen, boeken kunnen terugzetten. Het hoeft niet per se dezelfde boeken te zijn. Dat is het. Daar komt het eigenlijk op neer. Het enige wat we verwachten, dat is dat er boeken teruggezet worden. Anders is je op een gegeven moment leeg. Dat is niet te bedoelen. Oké. Wie bent u eigenlijk? Oh, dag. Ik ben Frits Paas. Hoi. Wij zijn reporters van Kikker TV. Oké. Ja, ik ken jullie ergens van. Ja, ik ben, het idee is geboren bij ons aan de eettafel. Toen mijn vrouw op een internetsite Amerikaanse straatbibliotheek. En ze zei, god, het is wat voor de dorpsstraat van Zuid-Zanden om dat in gang te zetten. Nou, dit is een centraal punt, hier komen veel mensen langs. Je hebt hier een restaurant en aan de overkant een café-restaurant. Je hebt hier ook de Social Sofa, je hebt de brievenbus. Worden er ook wel eens boeken gestolen? Dat weet ik niet. Ik weet niet wanneer je... Kijk, als mensen een boek meenemen en ze vinden het mooi, dat staat hier ook in de gebruiksnummers in de spelregels. Dan mogen ze hem ook houden, als ze maar een ander boek terugzetten. Het liefst een gelijkaardig boek. Vindt er veel vandalisme plaats? Nee, we hebben nog nooit wat meegemaakt. Er is, met oud en nieuw hebben we de deur op slot gedaan, 1 nacht. En verder, nee, er is nooit wat gebeurd. Er is niks kapot. Oké, en zijn er eigenlijk al hele speciale dingen gebeurd waarvan je dacht van, dat is wel de moeite waard om te onthouden? Nou, wat wel leuk is, dat er hier regelmatig dozen vol met boeken staan van mensen die hier boeken komen brengen. Dat blijkt er niet genoeg plaats te zijn. Dus we zitten niet om boeken verlegen. Ik heb thuis, ik weet niet, 12 grote dozen staan. Als voorraad achter de hand, voor als er hier lege plekken komen. Dus er is hier een keer een cadeautje achtergelaten van iemand anders met een mini-biep. En nog een keer een briefje van iemand van een mini-biep van de overkant. Dus mensen die dat soort dingen doen, die houden wel contact met elkaar. We hebben vaak ook Facebookpagina's. Maar wij doen dat allemaal via de Facebookpagina van de dorpszaal. Oké, nou heel erg bedankt voor dit interview. Ja, jullie ook bedankt. Succes. Oh, Stefania. Oh ja. Ja, doe maar. Kom zeker een keertje naar de straatbibliotheek in Zuid-Zanden. Echt gaaf. Een heleboel boeken, echt. Dus een hele telefooncel vol. En ze zijn echt voor jong en oud, dus iedereen kan komen. Maar wij moeten er weer vandoor. Dus Helaas. doei, tot het volgende filmpje. Doei!